Ik leef heel oud dan een standaard mensen in de maatschappij. Dus bij voorbaat, wat mensen me zeggen en me niet kennen, dan zit het wat voor man is dit nou weer dan. Hoe moeilijk is het om als gezinsvoogd bij een gezin binnen te stappen voor dwongen hulp? En aan de andere kant, hoe moeilijk is het om als ouder die door dan iepen te dwan? In deze aflevering het verhaal van Taco. Waar zorgt het voor een veilig leven? In deze serie van Binnenuit zorg ik bij het Regiecentrum Bescherming en Veiligheid. Hier werk je 250 mensen om de veiligheid van 10.000 gezin. Jeugdbescherming en reclassering en veilig thuis. En dat is ingewikkeld werk. Meestentijds onder dwang. Terugpakken bij dilemma's voor elk baan, elke volwassene in een onveilige situatie. Hoe werkt dat? Taco wil net bij hem thuis al praten, dus dit is het plak dat ik hem treffen kan. Hey Taco. Hoi. Dit is wel een heel mooi plak om aan te praten, hey. Ja, hè? Nou. Dat ik het kind. Ik hoop voor die plannen net. Nee. Zit, daar zitten ze. Prachtig, waar ben je hier? Asgard. Asgard. Asgard Leeuwarden. En dan had men een Noorse mythologie gieten krijgen in de Asgard. Er zit Valhalla. Dan is Valhalla, daar zit een goden. Dus een goden. Oké. Oké. En gaat er leeft de meisje. Oké. Asgard. Dat is de wolk. Nou, dan kun je wel even naar binnen, dacht ik, of net? Ik vind dat wat te fris en moeten. Hoi. Ik ben al je beesten hier. Ja. Asgard is een keusnesdwarpje onder de randen van Leeuwarden. Hier wordt alles zelfs makken. Een plak voor vrijtinkers. Taco viel hem hier heel thuis. Tja, waar zit hem dat in? Niks. Ja, je viel hier wel een soort rest of een ontspanning. Of... Hier is echt... veel stil hier. Ja, ik dat. Ja, dat niks goed of zo. Je bent geen BSN-nummer. Je bent de persoon, die is best. Dat is voor jou heel belangrijk. Ja, wat wij puur natuurlijk. Deze aflevering gaat onder andere ik over ouders en hoe een gezinsvoogd daar naar binnen stappen. Ja. Mat was net de volle details kwijt over het hoe en waarom, maar wat wist u nog van het moment dat die gezinsvoogd toch bij jou over de vlier komt? Hè? Die vaart door mat aan iepen. Hoe wie dat? Op zich heb ik daar in principe net echt problemen mee, maar het gaat me meer om het feit van dat het zo'n jong vrouwtje is, of mijn dochter bij de koer, die dan bepalen gaat van wat de man mast, hoe het leven mast. Ik zei ik niks aan doen. Dus ik een persoon die ik een pot leren. Alleen het is voor mij dan heel moeilijk, omdat ik dan moest wachten in het inwijzen kan. En ik sta even voor een dag, en ik sta even van mensen, dus ik in principe voor haar. Maar het is dan dus nog moeilijk om zo'n famke toch bent, alleen die zelf die bij een hart en die vertellen zelf hoe het met ben omgaan moest. Ja, dan moet je zelf opofferen. Dan moet je toch een keuze maken van ik ben er net mee eens. Maar ja, wat kan ik hier nou uithalen wat in het positieve van de baan is en hoe moeilijk het dan ook is. Hoe draai ik dat om? Wat kan ik ermee? Hans is al jarenlang gezinsvoogd in Ier en Zin. Als er één keer door die vaart door is, moet het door de veroordelen hinnen die te binnen over het werk. We zijn er verplicht, dus de mensen moeten. En ze denken ze dat ze alles moeten. En ze zijn ook heel vaak bang dat we meteen de kinderen uit huis komen halen. Dat is toch een diepe angst die ze aangepraat is te doen. Maar eigenlijk sta je dan zien om elkaar, hè? Want er komt dwongen hulp, dat besto, en er zijn ouders die er net op zitten te wachten. Ja. Hoe kom je dan toch tot een punt dat je in het belang van die baan... Ja, dat is een proces. Bij sommige mensen gaat het vrij snel en bij anderen duurt dat 2 of 3 jaar. Ik heb in de zaken waar ik in werk en met de kinderen voor wie ik werk, duurt het wel eens 4 jaar voordat kinderen me dingen gaan vertellen. Van hoe het echt met ze is. Dus daar valt niet een turflijst op af te maken of zo. Van nou, als ik er zo vaak ben geweest, dan komt het kind wel. Dat is niet zo. Elke situatie is in die zin oors. Nou ja, elk kind weet toch uiteindelijk wel, zeker als ik langer ben, en ook van die ouders wel, wat ik kom doen. En ook de kinderen worden bang gemaakt.
Ook uit angst door ouders. Dus voordat ze jou gaan vertrouwen, duurt dat heel lang. En helpt het ik als je zelf hard of men bent in dit werk? Jawel. Nou, je beseft je heel goed hoe broos het is. En hoe kwetsbaar. Officieel nee, maar ik denk persoonlijk ja. Het helpt wel. Ja, het helpt wel. En omdat je ook... nou ja, zeker als je de route volgt die iedereen volgt... dan weet je wel wat het is om een klein kind op te voeden. Wat niet wil of wat ziek is of vervelend. Dan moet je zelf ook in vorm zijn voordat je iets kan. Dus dan moet... uitgerust opvoeden is heel belangrijk. Dus dat geldt voor die mensen, maar voor mij net zo. Taco vertelt dat er het vooral dreig vindt als mensen over hem oordelen. En bepalen wat wol of net mooi als het gaat om het grutbrengen van zijn eigen been. Nou, het hebben hoe dat oordeel van, hè, dus zoals van, zeg alsjeblieft zonder oordeel naar de mensen met je binnenstappen. Ja. Maar ergens heeft er al een oordeel plakvoen, omdat er een maatregel opline is door de rechter. Dus vanuit de maatschappij zal zijn, hey, hier gebeurt iets, dat vinden wij als maatschappij net oké, dus wij griepen in. Ja, dan gaat het extreme. Dan gaat de maatschappij gelijk. Kindermishandeling. Dan gaat het gelijk, dan heeft het een punt. Dus, maar bij die had er ik een reden best om die gezinsvoogd door de dood te komen. Ja, toevallig even heel oors. En dan ben ik van die dingen, dan kan ik maar zeggen, maar die dan vindt. Ik leef heel oors dan een standaard meisje in de maatschappij. Dus bij voorbaat, wat meisje me zeuren en me niet kennen, dan zit het me wat voor man is dat nou weer dan. Dus die stempel die heeft. Nou, ik heb het moeilijk, maar je denkt van ja, dus hij zo dan zeggen, ja jongen, dan mag maar een keer worden klein scoren en dan mag maar een keer door het been heen. Dan gaat hij gezeuren ook net, maar dat ben ik. En dan had hij door werkelijk met het dan vliegen. Toen moest hij zelf werden. Ik ging mezelf net voorleren hoe waar ik ben. En aan het noorden dat accepteert. En die zei van ja, maar die zat voest die bijna op en dat kennen, dan ben je een jongen en al. Toen had ik hier wat tonen en dan kwam ik door een melding. Of ik ben hier heel oud, ik zit hier op school en ik kom mezelf weer te worden, maar ja, dan kijk ik wel voel waar. Dan denk ik, oh, ben ik zo'n die de haast tegen die jongen, de directeur, dat is bij wijze van spreken. En die denkt van, oh, die viel er mooi vallen, die door de melding. Ja, daar kan ik niks aan doen. Ik heb wel denken, ja, dan mag ze het overbrengen. Maar dan vleug ik niet meer bij. En ik heb gezegd, ja, die vent moet hem erin verdiepen, maar die man is echt waar het is. Dus als we twee partijen die oors denken, die het oors vinden, ja, en dan wordt het een hele moeilijke ding. Dan van hoe gaat het maar om? Daarom zeg ik, de mag gewoon accepteren wat het is. Hans herkent het wij-zij-denken. Ik denk dat mensen in de positie waar wij voor werken, dat altijd wij-zij is. Ja. En als het een wij wordt, dan kan het eraf, kan de OTS eraf. Onder toezichtstelling. Ja. Maar ik denk dat geen enkele ouder zijn kind op de wereld zet om het kwijt te willen. Dus dat niet. Nee. De gezinsvoogd had een ier bij Taco oer de Vlierwest. Als ik vreeg, het hij geholpen? Ik ben waar ik ben. Intussen zit Taco in de cliënterie. Ik ben ziek en nou. Daar hebben we nog draaien aan om de cliënten toch op een mooie manier wat te helpen. Werkt ze nog onkeurig. En mijn gedachtegang, hoe ik bepaalde dingen. Die ondervinding was toch maar in die cliënterie om de verzwaging dat. Ja, de ouders wat meer adem krijgen. Dat er net een oordeel veld wordt. Oer ouders, oer meisjes, oer. En in principe voor beide kanten met het net. Hij luidt het voet op tafel bij Hans. Maar de liefst is bol. Want dat is echt zoiets. Ouders vielen hun vaak niet gehoord. En niet begrepen in die situatie. Ja. En dat bestiek een stoopwol, volgens mij. Ja, nou, ik ben ook fanatiek. Ik vind ook wel als wij met elkaar in gesprek zijn, maar als het goed is, hoor je dat van mij. Zeg ik geen hele gekke nieuwe dingen. Door de best wel in principe to the point, doen we benimmt het wol, maar in dusdanige mate en net in moeilijke taal. Nou, voor mij zijn twee dingen belangrijk, dat is vertrouwen en contact. Ja. Nou, je vertrouwen moet ik verdienen. Ja. En contact kan ik maken. Ja. En dat is aan jou om te bedenken van, nou ja, deze man, daar ga ik mee verder of niet. Maar het is wel zo, denk ik, dat de schade die je als mens zelf hebt, als je die niet oplost, dan kun je eigenlijk niet voor kinderen zorgen. Dus ik ben eigenlijk wel voor een soort opvoeddiploma. Ja, dat is het niet, hè. Rijbewijs wel, maar opvoeddiploma niet. Ik denk, ja.
Dat je mensen meer begeleiden voordat ze überhaupt ben krijgen, bedoelst? Nou ja, misschien nog een stapje verder. Dat je eigenlijk met kinderen al heel erg bezig gaat op wat de emoties met je doen en hoe je omgaat met je diepere gevoelens, als boosheid of blijheid. Of hoe je dat leert goed voor jezelf op een rijtje te zetten. Op dat moment beginnen hun gewoon daarin te breken. En ja, dan ben je ook gewoon gelijk betrokken. Ondanks dat je wegloopt of blijft staan of maakt niet uit, dan ben je gelijk betrokken.